Laurens van der Meulen is een multitalent. Hij speelt in Lawn, is begeleider van Miss Ippie, speelt in Jean Parlet en nog tegenhoren bands. In de Noorderwien radiostudio die er voor uw camera's deze bouwt uitspraak over de Friese muziek. Een soort Friese muziek vind ik dat het een karakter heeft wat naar binnen gaat. Van dit doen wij voor de peermeesken in Friesland die het leuk vinden. En volgens roepen wij wel heel hard dat we onze cultuur willen behouden. Maar ik heb dan juist iets van, ik wil die cultuur die echt in mij zit, in mijn bloed zit en in mijn familie en weet ik veel wat, wil ik een universeel karakter aan. Dus ik wil iets moois zien wat iedereen kan vullen. Dus ik iemand uit Spanje of ik iemand uit Rusland die begrijpt dat gevoel, ongeacht de taal. En dat zul je nou bijvoorbeeld met IJslandse bands, met Russische bands, met Spaanse bands. Heel soort bands binnen maar bezig. En ik mis dat heel erg in Friese muziek. Ik zei ook net dat ik daar wat onkind wel, maar ik zei dat ik het mis. Ja, maar bist je dan ook in staat om zowel de Friese mensen aan te spreken als ik de moeten daar? Daar hier het net om. Ja. Daar lijst al een barrière. Tussen, het gaat erom dat de meesten uit Friesland misschien een begrip van, hey, dat komt je waar, dat voel ik. En de meesten daar boeten, die voelen van, hey, dat is een gevoel of een soort van, ja, bij mij is het een soort schuld en hoe verbittering van, daar kan ik me echt maar identificeren. Dat wie jeder in de Noorderwien radiostudio. 12 februari wie in Romein zijn afstudeerproject het langste en de deer. Wij konden gratis naar binnen en hij betellen mij ornamenten. Zijn afstudeerproject gaat door de tjustere kanten van de mens. Net verder vertellen, maar het volgt in de noemer 16 insturing van Liet.